een ateliertje. Zullen we zeggen, maar ja, met een naaimachine kan ze geen beelden maken, hè? Dus dat is wel een contrast. Nog maar eens. Als het dan levens is, gewoon een deur verder. Vor jeder Anfang steht ein Schluss. Mhm. Goeiedag. Goeiedag. Woont u hier? Ja, ik woon hier. Hier en daar. Ja, nee, ik was even kijken, is het een onderbroek of een zwembroek of een korte broek? Nee, ik ben op weg naar de huisarts. Wij zijn van L1 van het programma Onderweg Ja, en wij zagen allemaal leuke kleurrijke dingen bij u in huis. ja, Bent u kunstenaar? ja. Zouden we daar even mogen over kletsen met u? Ja, in principe ja, maar wie zei, ik moet wel een kwartier bij mijn huisarts zijn. Een Dus kwartier? het komt op de ogenblik slecht uit. Hè, verdorie. Dus, Maar hoe ver is het naar de huisarts? een kwartier naar Wilder in het centrum. Oké. 5 minuten. Want we hebben maar 11 minuten nodig. En dan zijn we weer weg. Hoe laat is het nou precies? Het is nu 5 minuten over 3. Ja, zie, om 15:15 moet ik eigenlijk vertrekken. Ja, dan zijn we klaar. Ja? Ja, Ja. mogen we uw kunst zien? Ja. Want Ja. ik zag net, voor jeder Anfang steht ein Schluss. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Heeft u dat bedacht? Ja. Maar Ja, dan kom maar snel. ja, mogen we even binnenkomen? Ja, je dacht. Ja? Hi, ik ben Bas. Ludwig. Ludwig. Hi. Ja, dit vind ik al sowieso heel leuk. Kijk. Oh ja. Dat is een samenrapsel van mijn vroege kunst, Ja? waar ik eigenlijk niet meer achter sta. Achter die enkele dingen. Daarom heb ik ze samengevoegd en je deelt het met wit over je kalkt. Het is alleen een soort ja, verwerking van vroeger. Vertel, wat was de gedachte hierachter dan? U zegt het is een verwerking van vroeger. Precies, al die werken die zijn minimaal zo'n 30, 40 jaar oud. Wow. Dat heb ik in mijn jeugd gemaakt. Daar sta ik nou niet meer achter. Maar ik wou ze ook niet weggooien of vernietigen, dus heb ik ze samengevoegd en met witte kalk tot een nu eenheid gemaakt. Dat is een soort sentimentaliteit. En
van waar de spreuk? Want dat klinkt als een nieuw begin, maar ook als iets afsluiten. Hè? U heeft iets afgesloten, want u zegt zelf, ik sta niet meer achter deze kunst. Nee. En waar herkennen we dan uw nieuwe begin? Wat is uw huidige stijl? Moeten we naar de volgende kamer gaan. Aha. Dit hier. Wow, is de, nu, nou dat is ook al 10 jaar oud. Hè. Dus, Maar dat is wel, dat is power. ja, Dat is nog eens krachtig werk. ja. Maar dat heeft ook wat met nostalgie te maken, gedeeltelijk. En ja. Wie zegt, dat is van mij. Wat hier achter mij is, dat is helemaal niet van mij. En dit werk daar, dat is van mijn dochter. Wauw. Pipi. Dus zij is ook kunstenaar geworden. En, maar ondertussen woont ze in Dordrecht en niet meer hier. Hé, maar het talentje hoor. Van die soort dingen heb ik nog 20 andere boven staan. Aphrodite's Child. Juist. Ja, dat is een titel die heb ik dat werk gegeven, maar dat is niet een originele titel. Ik weet niet of je dat ook kent. Ze heeft dat is ook alweer 10 jaar oud. Dat is een moderne versie op Pippi Langkous. Dat zie je aan de staartjes. Ja, ja. En ze heeft zich met Pippi Langkous bezig gehouden, maar die dat is volwassen geworden. En dat zijn alles best wel gewelddadige beelden. Hier heeft ze een pistool in de hand, op andere werken daar heeft ze een bom of dynamietstaven of die soort dingen in handen. Oké. Maar Pippi Langkous was toch eigenlijk best wel vreedzaam typeje, toch? Eigenlijk niet. Niet? Nee, dat komt zo over, maar ze was altijd in weerstand met de volwassenen. Ze heeft zich nooit aangepast. Ja, dat klopt. En dat wordt hier quasi voortgezet. Het is ook een vrouw geworden die zich nooit aanpast. Die altijd ja. Ja, ik zie het. Pippi gaat echt over de rode hier, hè? Ja. Maar Aphrodite's Child, dat was toch ook vroeger iets met Demis Roussos of zo? Nee, ja, precies. Ja, hè? Ja, precies. Dat is een nummer van een plaat. Ik doe maar even een t-shirt aan. Ik vond me zo niet zo makkelijk. Hoe de band van Demis. Ja, goh, het moest van diep komen, maar dit komt heel boos over. Dat is een interpretatie van Max Ernst, dat is een Duitse surrealist geweest. Dat is een huisgod, is dat. Een huisgeest, beter gezegd. Een huis? Geest. Een huisgeest? Spook. Ja. Heel heftig. Maar u zegt, dit is ook alweer 10 jaar oud. Maar dat is helemaal niet van u? Nee, dat is ook vroeg werk van mijn dochter. Dat is ook weer een Pippi Langkous. Met meneer Nielsen, het aapje. Ja, precies. Met het aapje. En dat kwam daarna. Dat zijn, mijn dochter had het altijd eigenlijk over het beeld van de vrouw. In de kunstgeschiedenis was die altijd bepaald door mannen. Mannelijke kunstenaars. En daar is zij een strijd tegen. En, op haar nieuwe werk, dat kan ik jullie helaas niet laten zien, wat is bij haar, daar zou u online moeten kijken. Daar ziet u dat, en dat is echt heftig. Hoe heet ze? Céline Schröder. Céline Schröder. Schröder met OE, die heeft een eigen website, daar kun je het zien. Oké. Als je interesse aan hebt. Nou ja, dat zijn gewoon vrouwen, puur maar, wie je ziet met beestenhoofden. En waarom de beestenhoofden? Dat kan ik nou ook niet, dat kan ik nou u niet uitleggen nou. Wie zegt dat is werk, daar staat ze nou ook niet meer achter. Hè. Ik vind het gewoon leuk. Hè. Also, maar dat is ook de ontwikkeling die je doormaakt als kunstenaar. Ja, maar nou maakt ze zoiets niet meer. Hè.
Nou zijn het echt, ja, veel mensen zeggen het zijn pornografische werken die ze nou maken. Die zijn echt veel heftig. Goh, Ja, over dingen beëindigen en opnieuw beginnen gesproken. En u bent een fietser? ja. Nee, maar dit is echt vintage, hè? Ja, dat is een echte vintagefietsen. Maar u gebruikt ze nog allemaal? Ja, ik gebruik ze allemaal. Hey, en over coole bidons gesproken, hè? U neemt de fles wijn mee? Als Nee, u... dat gaat alleen maar hier voor de show. Nee, onderweg drink ik dan geen wijn.